Wat is uw filosofie bij design? Maken wat je mooi vindt en maken wat je leuk vindt. Ik heb geen filosofie, ik ben een groot kind, gelukkig. En ik ben nieuwsgierig naar de dingen die ik kan en mag maken. D-Day is geen gewone beurs, niet zomaar. Op D-Day staan ontwerpers die ook zelf maken. En dat is heel bijzonder. In een wereld waarin we vaak helemaal niet weten wie wat heeft gemaakt en waar de onderdelen vandaan komen. Laat staan dat we weten waar de grondstoffen vandaan komen. Wij maken meubels die al een heel leven erop hebben zitten. Dus uit het kringloopcircuit. Die zijn afgedankt, die zijn kapot. En die komen bij ons en wij gaan ze dan repareren, herstellen. En ze krijgen poten van echte takken. De handvaten zijn ook van echte takken. Ik vind het erg leuk ook om te laten zien dat een kast gewoon van hout is gemaakt. Er zijn veel mensen die weten dat niet meer, dat zo'n kast een boom is geweest. D-Day gaat ook over betekenis geven aan spullen. Het is vooral bijzonder om iets in huis te hebben wat speciaal voor jou is gemaakt. Dat wordt belangrijk voor je, dat krijgt een betekenis en daardoor ga je er heel zuinig op worden. En dat is ons idee van duurzaam. Zoals dit. Een parodie op de Friese staartklok. Winter was voorbij, we hebben slechte winter gehad. Ik dacht, ik maak een Friese schaatsklok. Vond ik een gat in de markt. Ik vind het nog steeds leuk als alternatief voor de Friese staartklok. Ik bouw fietsen op maat. Bijvoorbeeld auto's fietsen recyclen. Bijvoorbeeld deze is een afgedankte fiets. Dat is helemaal versleten. Die strip ik volledig en die bouw ik in samenspraak met de klant op met nieuwe hoogwaardige onderdelen. Bij deze tak die ben ik een keer bij toeval tegengekomen toen ik een wandelingetje maakte langs de Maasoever. Ja, en ik vond het gewoon een mooie tak en ik heb het ding meegenomen. En omdat ik geïnteresseerd ben in verlichting, heb ik al direct al iets van ik moet iets met licht mee kunnen doen. En daar is dus dit idee uitgekomen waarbij ik dus LED-verlichting heb geïntegreerd in die tak. Het oorspronkelijke idee is eigenlijk dat je naar een massief blok hout kijkt en pas als je aan een handwiel gaat draaien, dan zie je pas wat er gebeurt. Dus het lijkt een massieve box en nu heb je door dat het een kastje is en dat het een laadje is en dat die open kan. Twee schattige porseleinen eendjes, dames en heren. Ze worden per paar verkocht, want het is heel zielig als ze alleen gaan. En eentje kan echt niet. Komt u maar. Ziet handen. Waar zit de handen? Daar! 8 euro. We gaan naar 9 euro. 9 euro. Nou, dat is een mooi kettingje. Het is een leuk kettingje, toch? Het doet vast een van de dochters plezier. U houdt van design? Ja. Zonder meer. Wat vindt u daar mooi van design? Omdat het uniek is. Het aparte gewoon. Ja. Hè? Wij houden niet zo van gewoon en zo. Dus, en het wordt met mensenhanden gemaakt. En niet... juist het feit dat je design combineert met IKEA of zo, dat maakt het juist heel erg leuk. Dus. Veel plezier ermee. Ja.